Nora, wat is dit? Een hele grote meneer. Dat noem je een? Huis. Een reus. En hoe heet dit ding? Huis. Wijs hem eens aan. Heel goed, daar zit je neus. Neus, reus. Nora, wat is dit? Rok. Een rok. En dit is een? Zo. Een sok. Kijk eens. Rok. Sok. Nora heeft een heel sterk karakter, een hele eigen wil, met veel doorzettingsvermogen. Nee komt niet voor in haar woordenboek. Dus dat is Nora en daar komt ze ook heel ver mee. Hey ho, een zeelied zingen samen met de zeeleerminnen. Hey ho, een zeelied zingen, dat doet hij het liefste. Goed zo. School Lindestein, het is een hele fijne school. Met name wat ik heel fijn vind is dat ze naar het kind kijken. Wat heeft het kind nodig? Wat kunnen we het kind bieden? Nora heeft uitdaging nodig, maar ook veel geduld. Ook een juf en een therapeut en alles die veel geduld met haar hebben. En dat kunnen ze zeker aan Nora geven. Dat vind ik ook heel prettig. Het is allemaal onder één dak. Ze hoeven niet door de buitenlucht zeg maar, om bij de therapie te komen. Ze kunnen heel makkelijk vanaf de klas naar het therapeutisch centrum om daar hun therapie te kunnen volgen. En dat vind ik heel fijn. Het is voor de kinderen ook minder belastend. Ook voor hun energievoorraad, want met name ook voor Nora. Alles wat zij doet vraagt wel heel veel energie. Eerst je voet goed neerzetten. Mama. Ja, mama die komt straks weer. Hè, te warm van? Ja. Nora heeft een ontwikkelingsachterstand en daarbij heeft ze ook motorische beperkingen. Wat betekent dat ze spastisch is in haar benen, waardoor ze haar spalken draagt. Waardoor ze dus niet op het niveau van een regulier basisschoolkind kan functioneren. De trap op en de trap af oefenen. Wat doe je dat goed, meisje? Knap ja! Mijn droom voor Nora is eigenlijk dat ze gelukkig is. Dat ik gewoon een evenwichtig kind krijg wat gewoon gelukkig is, wat lekker in haar vel zit. Ik kan haar heel veel bieden, maar bepaalde dingen dus niet. En daar vervult School Lindestein een hele belangrijke taak in. Goh. Oh, wat zeg je? Ja, Jantje, zolang het maar niet gevaarlijk wordt. Jij doet die als en toen ik een scheetje liet, ontplofte de supermarkt. Heb jij nog een leuke mop, Tigo? Ik ben Peter, ik kom uit Dokkum en ik ben 11 jaar oud. Ik zit hier nu ongeveer 2 jaar en ik vind het zelf een hele leuke school. Omdat hier veel dingen te doen zijn, er is altijd wel wat leuks. Ik heb hier veel vrienden en alles. Okay. Een paar jaar geleden heb ik een tumor in mijn rug gehad. En toen werden mijn zenuwen als het ware verkneld. Waardoor ik mijn been niet kon bewegen. Misschien komt het komt langzaam bij beetje. Komt het weer terug, maar we weten nog steeds niet zeker of het wel weer helemaal terug komt. En nu terug? Oh, we gaan terug! Ja! Ja, alles is echt aangepast. Gym, zwemmen, je hebt hier ook fysio binnen. Het is allemaal aangepast en zo, zodat rolstoelers ook mee kunnen doen en zo. In dat geval is het voor mij weer handig. We zijn op 23, opdracht 7. Peter. De fietsers willen hier linksaf bij welk nummer op de foto kunnen ze het beste gaan. Ik wil bij de politie, zodat ik bijvoorbeeld onderzoek kan doen van een slecht hackerpersoon ding. En als dat hem niet lukt, dan zou ik graag bij Microsoft willen werken. 1. Nee, 3 bedoel ik. Oeh, dan heb je 2. Ja. Ja.
Waarom? Waarom? Misschien als je het kan uitleggen, dan wordt het vast. Ze willen linksaf en die is het dichtst bij. Heel goed, dat is hem. Ja, dan heb je hem ook door. Ja, ze willen links. Het is een leuke school, je maakt er snel vrienden, alles is aangepast. Dus ja.